Extra Journaal, vers van de pers. Een goede dag en welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands van 6 oktober. Ik ben Maurelio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. De Curaçaose regering en de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten gaan samen optrekken om de pensioenfondsen van Enya te redden. Gisteravond heeft de premier van Curaçao, Guilmar Pisas, in zijn hoedanigheid als hoogste vertegenwoordiger van de regering een verklaring uitgegeven waarin hij de officiële positie van de regering met betrekking tot Enya Caribe Leven NV uitlegt, zoals deze sectie officieel wordt genoemd. Hij legt uit dat Enya een particulier bedrijf is dat opereerde onder toezicht van de Centrale Bank en in 2018 in financiële problemen raakte door onregelmatige transacties met dochterondernemingen. Dit bedrijf wordt beschouwd als een groot belang voor de monetaire unie tussen Curaçao en Sint Maarten en dit betekent dus dat het faillissement van Enya een gezonde ontwikkeling van de financiële sector in de monetaire unie in gevaar kan brengen. Curaçao gaat ook daarom geen geld lenen van Nederland omdat de kosten hiervan te hoog zouden zijn om te dragen. Acolectra verliest miljoenen door illegale aansluitingen. Het aantal klanten van Acolectra dat hun elektriciteits- en of wateraansluiting wil legaliseren neemt toe. Zoals bekend is, heeft het nutsbedrijf een campagne gestart waarin serieus een beroep wordt gedaan op alle klanten, zowel particulieren als bedrijven, om hun aansluitingen te legaliseren. Veel mensen op Curaçao hebben een illegale water- en of elektriciteitsaansluiting, waardoor Acolectra miljoenen verliest. Acolectra heeft onlangs een campagne gelanceerd om mensen aan te sporen zich te registreren, maar de respons was erg laag. Nu melden steeds meer mensen zich langzaam maar zeker aan. Acolectra blijft benadrukken dat men zich ervan bewust is dat mensen bang zijn voor mogelijke gevolgen, maar het bedrijf benadrukt opnieuw dat er in deze periode niets zal gebeuren met de mensen die zich nu registreren. De gratieperiode eindigt op 31 oktober aanstaande en vanaf 1 november begint de periode waarin boetes zwaarder worden, zowel voor particulieren als bedrijven. De boete voor recidivisten zal ook veel zwaarder zijn. Uiteindelijk, na de campagne, zullen de zaken van mensen die niet willen betalen naar het Openbaar Ministerie worden doorverwezen. Al meer dan 100 mensen hebben zich ondertussen geregistreerd. En alweer is er rioolwater in het Mangrovenpark aangetroffen. Het Mangrovenpark blijft daarom tot nader orde gesloten. Carmabi heeft tijdens een inspectie onlangs opnieuw rioolwater in het park geconstateerd. In de nacht van 4 op 5 oktober is een aanzienlijke hoeveelheid rioolwater in het oostelijke deel van het park gestroomd. Dit heeft geleid tot een ernstige stank en heeft de veiligheid van bezoekers en personeel van het park in gevaar gebracht. Daarom heeft Carmabi besloten om het park te sluiten. De situatie wordt dagelijks geëvalueerd. Zolang het rioolwater niet volledig is verdwenen, zal het park niet heropenen. In het verleden zijn er herhaaldelijk problemen geweest met het riool. Carmabi heeft de overheid gevraagd om met een oplossing te komen. En UNESCO organiseerde onlangs op Curaçao een zogenoemde cognitieve neurowetenschapstraining. In het kader van de Wereldlerarendag op 5 oktober heeft UNESCO Curaçao onlangs een pilotproject georganiseerd. Een zogenoemde certificeringstraining over toegepaste cognitieve neurowetenschappen in het onderwijs. Zoals vermeld betreft het hier een pilotproject voornamelijk voor sociaal werkers van verschillende schooldirecties en meer. Het doel van het pilotproject is om sociaal werkers van verschillende schooldirecties, evenals van UNESCO-scholen en andere aan onderwijs gelieerde organisaties te voorzien van de nodige instrumenten om vaardigheden te ontwikkelen die hen helpen bij hun dagelijkse werkzaamheden op scholen en die de leerkrachten moeten gaan ondersteunen. En voordat we naar de reclame gaan, even nog het inflatiecijfer op Curaçao. Deze staat momenteel op 5,4%. Het inflatiecijfer op Curaçao staat dus op 5,4%, zo meldt het Centraal Bureau voor Statistiek. Dit is een verhoging van 0,2% ten opzichte van juni. De prijsverhogingen die hierdoor ontstaan is met name te merken op de volgende producten en diensten. Het gaat om voedsel, meubels, alcohol en tabak en kleding. Dus let hierbij op, deze prijzen die gaan de komende tijd omhoog. En daarmee gaan we naar de reclame. Dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws.
Censo está 100% anónimo. Ni CBS, ni a encuestador que está visitado, no que sa direito de familia en particular. Más bien, nanta interesa para colectar información de totalidad, para crear un vista correcto y exacto de corso su hogar y habitante nan. Pa instancia nana corso, hanya bom data, cu cual nan por tomar decisión informada. Pa nos país por planificar y desarrollar mejor. Por ejemplo, ¿cuánto gente empleada y desempleada tiene? Den qua barrio, ¿cuánto gas mister de corriente? ¿Y cuánto tiene panel solar? Ora acaba de colectar datos y suma de cifra total, ta desasí de toda información individual. Familia Coopera, sa censo 23, tapahanha vista total y anónimo. PCI é familia aqui, ta Coopera. Abo dambe? Panosa con nosta. En we gaan verder met het extra journaal in het Nederlands. Momenteel rijden er ongeveer 120 auto's op Curaçao rond zonder kentekenplaat, maar dit is geen probleem. Ongeveer 120 auto's rijden dus rond zonder kentekenplaten. De ontvanger, Trona, spreekt over een vertraging in de levering van kentekenplaten. Dit komt doordat de techniek waarop de nummers op de platen gedrukt moeten worden nog niet is aangekomen op Curaçao. Het gaat om de inkt. Afgelopen maandag zijn de platen uit China aangekomen. De platen hebben al wel de nummers erop, maar ze moeten nog in zwarte inkt worden gedrukt. Normaal gesproken worden de platen en de bijbehorende inkt samen besteld bij de leverancier. Maar deze keer is om een of andere reden de inkt niet samen met de kentekenplaten geleverd. Ongeveer 120 voertuigen zonder kentekenplaten hebben recht op hun kentekenplaten, omdat ze het hele proces hebben doorlopen om dit te verkrijgen. Ze hebben de belastingen voor hun voertuigen betaald. Op basis daarvan heeft de ontvanger besloten om een uitzondering te maken voor degenen die niet kunnen wachten op hun kentekenplaten. Ze kunnen in plaats daarvan een verklaring krijgen met een geldigheid van 10 werkdagen. Met deze verklaring kunnen ze hun voertuigen zonder problemen op de wegen van Curaçao gebruiken, zonder dat ze problemen met de politieautoriteiten zullen ondervinden tijdens controles. Het Hooggerechtshof heeft de strafbepaling in de zaak Lacerta bevestigd in cassatie. Het Hooggerechtshof heeft de veroordeling van de verdachten in deze corruptiezaak bevestigd. Ze hebben miljoenen onder de tafel aangeboden gekregen om een strategische partner te bevoordelen bij de keuze voor een exploiteur van de raffinaderij. Het Hooggerechtshof zag geen reden om de vonnissen die het Hof van Beroep had uitgesproken te vernietigen, dus zijn ze veroordeeld conform de straffen die hierbij zijn bepaald. In het Lacerta-dossier zijn de veroordeelden Gilbert Seintje, Michelle Kinburn, Ashley Isidora en voormalig directeur Roderick van Kwartel veroordeeld voor corruptiepraktijken bij het zoeken naar een exploiteur van de raffinaderij. Een man zei in de rechtbank dat hij drugs smokkelde omdat hij zijn baan is kwijtgeraakt. De zaak van de verdachte DK van 28 jaar is uitgesteld voor nader onderzoek. DK wordt beschuldigd van poging tot uitvoer van 832 gram cocaïne in pastavorm in zijn bagage. Hij had in totaal 4 flessen lotion gevuld met cocaïne. De verdachte heeft tegenover de politie toegegeven dat hij wist dat de drugs in zijn koffer zaten. Volgens de verdachte had hij de drugs zelf gekocht en zijn spullen klaargemaakt om geld te verdienen in Nederland. Hij beweerde dit te hebben gedaan omdat hij zijn baan had verloren en in ernstige financiële problemen verkeerde. Volgens de verdachte had hij de drugs tegen een goede prijs gekocht van bepaalde mensen, zodat hij naar Nederland kon gaan om zelf geld te verdienen. Het Hof gelooft dit niet en wil de zaak dus later opnieuw behandelen. En we sluiten af met de weersverwachting van de meteorologische dienst. Het weer half tot zwaar bewolkt met nog een kans op enkele onweersbuien. De verwachte maximumtemperatuur zal liggen tussen de 33 graden en 26 graden. De wind oostelijk en zwak tot matig, windkracht 2 tot 3. Gedurende de buien af en toe matig tot vrij krachtig in uitschieters. Windkracht 4 tot 5. Weersoverzicht. Gedurende de komende 24 uur zullen de weeromstandigheden gunstig blijven voor de ontwikkeling van meer bewolking boven onze regio. Uit deze wolken zullen enkele plaatselijke buien op ons eiland vallen met kans op onweer. Verder zal de wind zwak blijven en als gevolg hiervan zal de zeetoestand over het algemeen kalm zijn.
De vooruitzichten tot zaterdagmiddag half tot zwaar bewolkt met plaatselijke buien tot zaterdagmiddag. Want dan volgt het volgende weersbulletin. En dat waren de nieuwsberichten voor vandaag. Ik wens je een fijn weekend toe. Aanstaande maandag zijn we terug met nog meer nieuws. Een fijn weekend.